Yo, en welkom terug bij een Call of Duty Black Ops Cold War video. En vandaag gaan we weer wat proppen doen. En die match die jullie zo meteen gaan zien, die hoorde eigenlijk achter die match van de vorige keer. Alleen twee matches achter elkaar was een beetje te lang voor de video. Dus vandaar dat we het opsplitsen. Maar is een hele toffe match. Ik ga er verder eens niks over vertellen. Ik zou zeggen, kijk hem maar gewoon. En veel plezier. Armada Strike. Oeh. Dit is volgens mij wel een lastig mapje hoor. Dit is een grote map. Wat zou ik doen? Ik heb het idee dat het misschien verstandig is om gelijk hun spawn in te gaan. En juist daar te hiden. Ik weet niet wat slim is. Kan ik hier... Oh, dat kan ik niet. Shit. Oh, nou, de tijd is om. Dit is op zich een best prima spot, right? Dit ziet er best clean uit. Er hoeft maar één persoon te zijn die weet dat hier geen barrel staat. Maar één... Het is zo fel rood ook. Chill kan meerdere neer moeten zetten overal. Oh, nou. We hebben er al iemand. Professor. Hij heeft geen idee. Oké. Ik hoop gewoon dat ik weg kan komen als iemand op mij schiet. Dat ik die kans krijg. Tot die tijd blijf ik lekker rustig zitten. Ik vind het wel prima. Er zijn maar twee mensen over. Dat zijn ik en mijn teammate. En we zitten letterlijk boven elkaar. Twee fluitjes letterlijk hier. Die kijkt me niet aan, kijkt me niet aan, kijkt me niet aan. What do I do? Hello, buddy. Als we nog één minuut over hebben, ga ik rennen. Dat is over 3 seconden. Alright. It's time to move. Kijk, iedereen zit daar te zoeken, want daar zijn die fluitjes. You are the last remaining prop. Oh. Dit is geen goede spot, maat. Het was toch letterlijk één persoon die ook even hier kon kijken. Hij zou eens moeten weten. Hallo! La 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 la! Beautiful! Hallo! Doet me goed, doet me goed. Switching sides. Nou mogen wij gaan zoeken. We gaan eens even op zoek naar al die propjes. Dit was oprecht een makkelijke ronde. Oké, hier gaan we dan jongens. We gaan op zoek naar de proppos. Dit wordt sowieso lastig, want ik heb geen idee. Oeh, dat was mijn kill, maat. Maar ik heb geen idee wat er in deze map allemaal te vinden is. Dit is echt zo'n grote map. Zoveel verschillende random props ook. Ik heb zo'n vermoeden dat die beneden dat daar niemand gaat staan. Dat is een beetje een rare plek. Oeh. Oeh. Oh. Oh. Dat is recht boven mij. Ik geloof niet dat die beneden... Ik denk dat het echt recht boven mij is. We gaan eens even boven kijken. Hello? Anyone there? Ook wel een... What the fuck? Ik wou zeggen, dit is ook wel een plekje, hoor. Dat is gewoon een houten krat. Kan je op een randje staan? Zou dat kunnen, denk je? Dat is ook wel een dingetje. Ik weet niet eens of dat kan. Ik wil dat eigenlijk wel proberen. Weet je wat ik ga kijken? Kan ik... Oh, god. Ik zal niet de enige zijn die dit ziet. Dat zal waarschijnlijk al vaak gedaan zijn. Ik hoorde hier net nog een fluitje, though. Maar waar? Maar waar? Het is niet buiten, het is niet binnen. Dan moet het beneden zijn, zou je zeggen, right? Hij is nog steeds dezelfde plek. Het is iets verder weg. Misschien hierop? Net als die andere net. Oh. Oh, dat waren decoys. Dat waren barrels. Waar is onze barrelmeister? What? Oeh, is ook al een plekje dit. Kijk dan. Dat is echt bij mij hier, man. Wacht even, taggen. Boys! Hier is er één ergens. Ik heb alleen geen idee waar. Oh! En er zijn nog 2 decoys over. Dit gaan we verliezen. Die andere 2 waren hier, hè. Waren hier ergens. Ja, hier ben ik niet eens geweest, joh. Ik heb geen idee. Ik heb geen idee. Ik denk dat ik best wel een prima ronde had.
1 assist en 2 kills, volgens mij. Ja. Oh, wauw. Waar kwam jij vandaan? Waar de hel kwam jij vandaan? I'm trash, boys. I'm trash. Dit is eigenlijk niet echt een plek waar ik wil zijn, man. 3 prullenbakken op een rij. Ik denk dat ik voor een andere... Help? Dit valt echt te veel op, hè. Hi. Komt daar ook iemand door dat ding heen lopen? Die kijkt me aan. Die zegt gelijk... Oh. Ah! Oh, I'm dead. Ho! Juke him. Hoe dan? I'm good. Ik heb geen changes meer. Over mijn één iemand die naar boven te kijken en die ziet hier staan. Ik denk, oké, dat klopt niet. ik ben van de prullenbak naar een rood ding gegaan, naar een kist. Ik moet zeggen, een kist kun je volgens mij best wel prima verstoppen hier. Het feit dat ik dat daar had overleefd met die mensen, jongen. Er waren 3 mensen om me heen. Hallo, meneer. Kijk, weet je wat het ding is? Wat ik nou doe is niet glitchen. Ja, wat die andere mensen deden in die vorige matches, die gingen in een muur verstoppen. In een muur kan je nooit mensen vinden. Wat ik nou doe is, ik sta op een vies randje. Fair enough. Het is een vies randje, maar dit is niet cheaten. Oh, kijk naar die teammate dan. Oh, hij overleeft. We zijn met z'n 3 over. Laatste minuut ga ik weer rondrennen, oké? Okay? Ik ga hier niet blijven staan. Want we zijn... Oh, het is gelijk spel. We zijn nog met z'n 3, hè? Ah! No, ik viel dood! Nee! Dat was ook precies op het moment dat ik weg wilde gaan. Op die timer van mij. Ik wil nog 1 minuut. Hé, dat is ook een krat. Ik wilde letterlijk de laatste minuut weggaan. Dat was precies die laatste minuut. Nog 2 props, 20 seconden. Ik geloof niet dat ze allebei naar afgaan. Al zie ik hem wel schieten. Wat? Er staat hier letterlijk gewoon een krat. Er staat hier letterlijk een krat in het hoekje. Dat is bizar. Alright. Alright, we gaan deze match gaan winnen, boys. Dit wordt de laatste ronde. Let's get it. Wait, what? Kan je onder water blijven? Switching sides. Nee, toch? Als prop moet je het ook gewoon verdrinken op den duur. Geen idee. Here we go again. Ik wil eigenlijk niet op alles schieten wat ik zie. Ik wil gewoon even rustig rondkijken. Maar misschien is dat wel beter om gewoon op alles te schieten wat ik tegenkom. Er zijn er 2 die hier bijzonder dichtbij zijn. En ik geloof niet dat ze hierboven zijn. Dus dan zit ze waarschijnlijk beneden. Dat is de... Oh. Schiet je even op dat ding? Twijfel over die. Ik denk dat ze hier beneden zijn. Persoonlijk. Ik zie er eigenlijk niet echt. Oh, wait. What? Dat was daadwerkelijk een prop. Oh, wow. Die guy was echt snel weg, maat. Het ding is... Kan hij hier naar boven überhaupt? Zit je hier beneden niet vast? Hij kan onder water blijven. Dat was na, jongen. Ik twijfel in. Nee, dat zal die zijn. Het was gewoon letterlijk een prop. Awimowe. Ik gooi hier even een stun. Ik heb geen zin meer alles te checken. Nope. Oké. Niks. Het was... Oh, dat is niet de bedoeling. Ik hoor een hoop fluitjes. Letterlijk hier. Waar ik nou sta. Deze regio. Hier zitten flinke fluitjes. Dit is echt zo'n gigantisch grote map, jongen. Het lijkt erop dat we deze ronde hiervoor gaan verliezen. Oh, ja. Oh. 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 No. Schoot echt alles mis? You kidding me? Hoe is hij weg? Oh, daar is hij. No. No. What? Ik krijg geen hits. Hoe kan ik niks raken, dude? Ik zit letterlijk te sprayen als een malle. Ik wilde daar nog in kijken, by the way. Maar volgens mij was hij dat, die eruit sprong, of niet? Ik snap niet hoe dat kon, dude. Ik stond letterlijk te sprayen. Hoe kan dat allemaal mis zijn?
Dit is op zich wel een prima spot hier. Ah, waarschijnlijk wordt dit helemaal niks. Dit wordt waarschijnlijk helemaal niks. Ik vind het op zich, het ziet er hier wel uit alsof het hier kon staan. Toch? Want er zijn dan gelijk daar mensen. Boek! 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 Change! Oh, dat was niet wat ik wilde doen. Dat was niet wat ik wilde doen. Help. Fine by me. Fine by me. No way, dude. Oh, incredible. Incredible, dude. Oh, no. Oh, my God. Dat zijn de beste momenten, wanneer iemand gewoon letterlijk naast je staat. Dat is comedy gold, jongen. Dat is comedy gold. Het is ook niet dat je hem niet ziet. Dit ding is best wel groot. Nog iets meer dan een minuut en nog steeds 5 man over. En goed opgesplitst ook. 2 achter de map, 2 centraal, eentje aan de andere kant. En ze zijn voornamelijk hier op zoek. Die 10 meter achter in die hoek, die wordt nooit gevonden. Hij is gevonden. Nou, dan mag. Ik zeg niks meer. Ik zie het niet gebeuren, hoor. Oh, 3 man. Come on, boys. Volhouden. Laatste secondes. It is all a matter of time. Don't you look at me, boy. 30 seconden. Nou beginnen ze te zweten, jongen. Nou krijg je benauwd. Oeh. What do we do? Ik heb ook het idee dat ze allemaal om mij heen staan, gewoon. Hij moet dat horen, jongen. 15 seconden, ik sta hier, vriend! Hallo? Oei! Let's go, boys! We did it! Victory! En de match gewonnen. Dat was een mooie. Dat was een mooie. Er zat hier gewoon iemand in het water. Die zit hier gewoon te kijken. Je kan dus wel met je prop gewoon onder water blijven. Ik dacht niet dat dat kon. Maar we hebben in ieder geval gewonnen. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze nieuwe video. Mocht je meer proppunten willen zien, laat zo eens een like achter. Abonneer of meer, klik op de bel. En hopelijk tot snel. Houdoe!